Hallo. Stel je voor dat je aan de ene kant van de weg woont en aan de andere kant van de weg moet zijn om je voor te planten. En dat je tijdens die oversteek wordt doodgereden. Niet één, maar gemiddeld zo'n 100 amfibieën per dag. Al jaren. En daarom zijn er ook al jaren talloze vrijwilligers die deze amfibieën aan de ene kant van de weg oppakken en aan de andere kant weer neerzetten. Elke ochtend om 7:30, wekenlang. Bij de drukste oversteekplaats van Nederland. Een stukje van maar 350 meter. En vandaag ga ik helpen bij de oversteek van deze amfibieën. En we hebben straks goed nieuws om te vertellen. Voor de kikkers in ieder geval. Wij staan hier op een bijzonder stukje. Wij staan langs 2 natuurgebieden. Hier aan de rechterkant daar zie je de Lange Bleek, een natuurgebied van Brabants landschap. En aan de overzijde zie je de Strabrechtse Heide, het natuurgebied van Staatsbosbeheer en tevens een Natura 2000 gebied. Als je je omdraait en je kijkt naar het landschap, dan zie je dat we hier aan de rand van wat vroeger een enorm ven geweest moet zijn. En dat daar op die oever eigenlijk, dat daar een dijklichaam ligt van een weg. Die voor de dieren eigenlijk een obstakel vormt om naar het voortplantingswater te komen. Die dieren die proberen nu dus de weg over te steken. Als hij dat zonder onze hulp doet, als wij niks doen, als wij geen scherm neerzetten, dan worden hier de amfibieën dagelijks kapot gereden tijdens de voortplantingstijd, maar ook daarna. Alleen in de voortplantingstijd is het aantal dieren gewoon heel erg hoog, omdat de trek voornamelijk plaatsvindt in de avondschemering. En die avondschemering valt in de winter, in het najaar, valt die gewoon samen met alle mensen die weer naar huis gaan. Ja. We hebben dus echt avonden gehad dat we meer dan 200 dode dieren hier op de weg zagen. Dus dat riep op een gegeven moment toch wel het gevoel op, ja, hier moet je echt iets aan gaan doen. Als je de emmer ziet, dan zie je dus dat er bladeren in liggen en een takje. Ja. De bladeren zijn dat de dieren, de amfibieën, zich kunnen verstoppen. En het takje is voor als er een muis in terechtkomt, dat die via het takje er weer uit kan klimmen. Ah, oh, dat doen jullie? Dat doen wij. Ah, vandaar. Ook als je in de emmer kijkt, dan zie je ook dat er gaatjes in de bodem zitten. We hebben nou pech dat het hartstikke droog weer is natuurlijk. Ja. Maar normaal gesproken, bij een goede trekdag, dan zou het nu hartstikke nat zijn, regenachtig zijn. Ja, en dan kan er wel eens water in de emmer komen en dat water moet er weer uit kunnen. Ah, dus vandaar. Anders dan zou ze alsnog kunnen verdrinken, want een amfibie moet ook weer eventjes adem kunnen halen. Aha. Het is elke keer weer spannend wat erin zit. Of dat is het leuke, dat je naar iedere emmer toe loopt en benieuwd bent of er iets in zit. Alleen wat springstaartjes. Een amfibie is een koudbloedig dier. Ja, we praten over de salamanders, de bruine kikker, de heikikker, de groene kikker. En over de padden. En dan praten we de gewone pad en de rugstreeppad. Eigenlijk komen hier 7 soorten amfibieën voor. Dat ze hier in zo'n redelijk aantal aanwezig zijn, dat is wel bijzonder. En vooral die heikikker, die wij dan hier heel erg veel overzetten. Wij zijn eigenlijk wat dat betreft een unieke locatie in Nederland qua aantallen heikikkers die hier overgezet worden. Ons land kent op dit moment 16 eigen soorten amfibieën en 5 exotische soorten, zoals dat zo mooi heet. Dat zijn soorten die oorspronkelijk niet voorkomen in Nederland, maar hier vaak door bijvoorbeeld de mens terecht zijn gekomen. Over het algemeen kun je amfibieën onderverdelen in kikkers, padden en salamanders. Nou, de meeste amfibieën leven op het land, vooral in de zomer. Ze overwinteren daar vaak ook, maar in het voorjaar gaan ze massaal op zoek naar water, zoals hier, om te paren en eitjes in te leggen. En misschien ken je dit als de paddentrek. Nou, dat gebeurt dus hier. Op dit kleine stukje steekt bijna 95% van alle heikikkers in Nederland over.
Best belangrijk dus, deze 350 meter. Omdat we eigenlijk hier op een plek staan waar een winterhabitat ligt, waar amfibieën leven, die zich in het voorjaar willen voortplanten. En nou ligt toevalligerwijs dat voortplantingsgebied aan de andere kant van de weg. En dat is eigenlijk het witven. Dus daar willen ze naartoe om voor te planten. Maar waarom gaan ze uiteindelijk terug? Waarom blijven ze? Waarom wonen ze niet gewoon daar? Kijk, als je hier kijkt, dan zie je dus hier dat dit gebied nat is. Dit is eigenlijk de winterhabitat waar ze in de winter eigenlijk verblijven. Er zit heel veel organisch afval. Je ziet takkenhopen liggen, je ziet het riet, een dikke bladerhoop. Dat is een enorme laag eigenlijk die hier ligt. En juist die modderlaag is ideaal voor amfibieën om te overleven. Modder, composteringsprocessen, een beetje broeierig. Ja. Dus dat geeft toch een beetje een bescherming. Maar toch willen ze naar de andere kant van de weg? Toch, ja. Waarom en dat gebeurt dus in die voortplantingstijd. En sommige dingen zijn natuurlijk een mysterie voor ons. Hè. Er zullen niet alle amfibieën zullen overtrekken. Er zullen misschien ook hier blijven. Ja. Maar wat wij zien is dat een groot deel oversteekt. En voor dat deel, daar gaan we voor. En die willen zich voortplanten. Want hier hebben ze eigenlijk in een modderlaag geleefd. En daar is het voortplantingswater. En ze komen dus uiteindelijk allemaal weer terug. Of zo goed als allemaal. Maar hoe doen ze dat dan? Er komen er zelfs meer terug dan dat er heen zijn gegaan. Want de nakomelingen die moeten ook mee natuurlijk. Uiteraard. En dat doen zij niet op een afgesproken plek, afgesproken tijd? Nee, omdat de oversteek naar de voortplantingswateren, dat is een piek. Die weet je, dat loopt van januari tot eind maart, begin april. Maar de terugkeer, die heeft een hele lange periode. Dat kan doorlopen. Kleine watersalamanders kunnen nog tot in december kunnen die nog wel trekken. Die zijn bijna het jaar rond. Oh. Dat zijn echt onze diehards, kleine watersalamanders. Dat zijn beestjes waar we super trots op zijn eigenlijk. Ze wegen soms maar 1,5 gram. En dan moeten ze toch hier die weg oversteken met pootjes waar je doorheen kunt kijken. We hebben ze allemaal vastgehouden en je denkt, wauw, dat zo'n klein diertje die oversteek kan maken. Ja, dat is fantastisch. We zijn half januari begonnen. En vanaf de eerste dag dat het staat, moet je iedere dag gaan controleren. Oké. Want er komen natuurlijk amfibieën in terecht en die wil je niet laten verhongeren of ten prooi vallen aan een predator. Nee. Dus je moet iedere dag gaan controleren. Dus er zijn altijd 2 mensen die op pad gaan. We hebben 27 vrijwilligers. 2 mensen die op pad gaan om op die dag hebben ze de taak om de emmers te controleren. Zelfs als er niks in zit. Ja, zoals nu waarschijnlijk. Zoals nu het er naar uit gaat zien. Het is wat je voor ons, wij leren eigenlijk nou te zien wat je normaal niet ziet. Doordat je dit iedere dag doet, ontdek je het gedrag van de dieren, de relatie met het weer, de relatie met regen, met temperatuur. Dan wordt zichtbaar wat eigenlijk ongemerkt doorgaat. Als jij hier langs fietst, denk je, ja, daar zit niks, daar kan niks zitten. En als je dan kijkt naar de enorme aantallen die we hebben gehaald, ja, dat is doordat we het zijn gaan zien. Ja. En dan denk je, wauw, geweldig. Ja, het wordt een pechochtend. Dat wil zeggen, die heb je ook wel eens. We hebben 1 voordeel, er zijn geen amfibieën doodgereden. Zeker. En 2, ja, daar hebben we er ook geen getrokken. Dus. Als je ziet dat we in al die jaren dus, dat we nu bezig zijn, hebben we eigenlijk in het totaal 26.000 dieren overgezet. Dus dat is een enorm aantal. Ja, nogal. Ze zijn vandaag niet warm gelopen voor de film. Dat... ja. Dit zijn even nieuwe opnames. De vorige opnames, toen ik erbij was, hadden we niks gevonden. En misschien kreeg je dat gevoel van, ja, uiteindelijk gaan ze toch nog iets vinden. Nou, ik kan je verklappen, er was niks gevonden. Dus, een paar dagen later, ik ben teruggegaan. Het is nu maandagochtend, rond 7:30 ongeveer. Het is een niet heel nat, maar wel een relatief nat weekend geweest. Van zaterdag op zondag hadden ze 1900 amfibieën gevonden. Die hebben ze dus allemaal overgezet. En ook vandaag hebben we weer een hele hoop van die mooie kleine beestjes gevonden. Dus
Ik ben blij dat ik terug ben gegaan. We lopen mee. Elk jaar worden hier door vrijwilligers meer dan 6000 dieren de weg over geholpen. En dit jaar hebben ze zelfs al een record te pakken met op de drukste dag bijna 2000 dieren. En dat is eigenlijk heel goed nieuws. Een amfibie heeft namelijk een goed doorlaatbare huid, waardoor schadelijke stoffen in het diertje kunnen trekken. Nou, dat wil je niet. Dus het feit dat het dit jaar zo druk is qua diertjes, betekent dus eigenlijk dat het goed gaat met dit stuk natuur. Dit was trouwens nog niet het goede nieuws dat ik je had beloofd aan het begin van de video. Dat komt nu. Inderdaad, we zijn aan het praten met de gemeente hierover en daar hadden we iemand die graag met ons meedacht. En uiteindelijk zijn wij tot een ontdekking gekomen dat we heel veel geld nodig zouden hebben om hier tunnels te realiseren onder de beide wegen door, het fietspad en de autoweg zal ik maar zeggen. En daar zijn wij begonnen met het opzetten van een crowdfunding. En uiteraard ook heel veel sponsoren aangeschreven en subsidiënten. En in ongeveer 4 maanden tijd is het ons gelukt om zoveel geld bij elkaar te krijgen dat we die tunnels kunnen gaan realiseren. Het heeft even wat tijd nodig voor die tunnels er gaan liggen. En dan wordt het op een gegeven moment een permanente oplossing met vaste schermen. En met een 10-tal tunnels die er komen te liggen. 10 tunnels? Ja. En wanneer komen ze? Wij hopen dat ze gelegd gaan worden aan het eind van dit jaar. Want ze kunnen niet het hele jaar door werken in de natuur. Dat is een heel strikte regelgeving. Dus wij hopen in het najaar dat ze voor het volgende seizoen dat we dan niet meer over hoeven te zetten. Dat betekent dus dat dit eigenlijk het laatste jaar is dat jullie dit doen? Dat hopen we van harte, ja. De drukste oversteekplaats voor amfibieën van Nederland bestaat volgend jaar gelukkig niet meer. Althans niet op deze manier. Gaat het goed met dit stuk natuur, dan gaat het goed met de kikkers, de padden en de salamanders. En volgend jaar dus met z'n allen door de splinternieuwe tunnels onder de weg door. Een weg waarover ik zometeen ook weer naar huis kan rijden dankzij Oostendorp Autogroep. Dank je wel daarvoor. En dank ook aan jou als jij lid bent geworden, dus een petje af hebt genomen via weetjedatokweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.